Is na jaren toezicht het einde in zicht van de onder curatele stelling van de gemeente Vlissingen? Ik denk dat de toekomst er heel mooi uitziet. En als wij eruit zouden kunnen met meer beleidsvrijheid, dat het ook voor de ondernemers, de inwoners, de kunst en cultuur toch weer wat meer ruimte gaat geven. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Kinderen in de rij voor de wetenschap. En dit moet tijd, maar vooral bestrijdingsmiddelen besparen. Goedenavond. Kan Vlissingen weer financieel op eigen benen staan? Daar overleggen de gemeente en het Rijk over. Sinds 2015 is Vlissingen een zogenoemde artikel 12 gemeente en staat het onder curatele van het Rijk. In principe zou dat nog 6 jaar duren, maar nu wordt er gekeken of dit volgend jaar al kan worden beëindigd. Vlissingen kwam in financiële nood door grote verliezen bij de grondverkoop en financieel wanbeleid. De artikel 12-status heeft de gemeente weliswaar gered, maar heeft ook nadelige gevolgen gehad voor bijvoorbeeld de cultuur. Artikel 12 was bijna toch wel de fatale klap. De sleutel hing op de deur en hij ging niet meer open. Jaap van Boven van Podium de Piek in Vlissingen is een ondernemer met hart voor cultuur. Hij zag hoe zijn stad sinds Vlissingen 8 jaar geleden een artikel 12 gemeente werd, klap op klap kreeg. Daar is natuurlijk enorm, met de bottenbijl in die prachtige boom die cultuur heet gehaakt. En die is eigenlijk verdwenen, alleen de wortels zijn er nog. Dus misschien kunnen we vanuit die wortels weer wat nieuws opbouwen hier op het gebied van cultuur in Vlissingen. Dat is echt heel hard nodig. Maar om dat te kunnen doen moet Vlissingen eerst van die artikel 12-status af. Dat wil de gemeente graag, want Vlissingen is als enige in Nederland aan de bedelstaf geraakt. Maar Geoffrey Sips, sinds vorig jaar wethouder, benadrukt dat het ook moet kunnen. Dat hangt af van onze miljardenbegroting. Die is nu sluitend, die moet sluitend blijven. En het gaat natuurlijk over onze weerstandscapaciteit, oftewel de buffer. Die moet wel groot genoeg zijn om eventuele risico's te kunnen opvangen in de toekomst. Vlissingen heeft sinds het begrotingsjaar 2015 de artikel 12-status. En het grote nadeel daarvan natuurlijk is dat je niet zelf beleid kunt maken. Maar er is ook een groot voordeel, namelijk geld. Veel geld dat je krijgt als gemeente. In de afgelopen jaren was dat 75 miljoen euro. En dus zou je ook kunnen zeggen, blijf lekker artikel 12 gemeente. Die begrijp ik, maar artikel 12 status heeft natuurlijk wel wat gedaan. En nog steeds voor onze inwoners, de ondernemers, de horeca in Vlissingen. Iedereen draagt daar zijn steentje aan bij. En dat is natuurlijk voor best wel wat organisaties best wel heel zwaar. Onderdeel van de strenge eisen van het Rijk om Vlissingen de miljoenen te geven was het verhogen van de belastingen voor de inwoners. Het bekendste voorbeeld is de OZB-belasting. Vlissingers betalen 140% van het landelijk gemiddelde en dat verdwijnt niet als de artikel 12-status verdwijnt. Ja, gelukkig zijn de huizenprijzen in Vlissingen natuurlijk wat lager, dus relatief gezien, zou ik bijna zeggen valt het mee, maar het valt natuurlijk niet mee. Maar is dat misschien te doen voor de inwoners? Maar van 140% van het landelijk gemiddelde daar zijn we zo nog niet 1, 2, 3 vanaf, nee. Toch ziet de wethouder een mooie toekomst voor zijn stad. Ik denk dat de toekomst er heel mooi uitziet. En als wij eruit zouden kunnen met meer beleidsvrijheid, dat het ook voor de ondernemers, de inwoners, de kunst en cultuur toch weer wat meer ruimte gaat geven. Zo, nog even een postertje erbij, jongens. Voor Van Boven klinkt die boodschap als muziek in de oren. Extra ondersteuning vindt hij hard nodig, want cultureel Vlissingen ligt nog altijd aan de beademing. Wat hebben we nu nog over? We hebben 5 mei. De cultuurwerf doen nog een heel klein beetje onderstroom eerste week juli. Dat was het. En wij doen dan nog die 50 concerten per jaar. En dan heb je het wel een beetje gehad. In de komende tijd kijken het Rijk en Vlissingen wanneer de gemeente weer op eigen benen kan gaan staan. Volgend jaar al of toch pas in 2029 zoals was afgesproken. De binnenstad van Middelburg was vandaag omgetoverd tot een heus wetenschapsdorp vanwege een landelijk festival. Kinderen konden allerlei proefjes doen, vragen stellen aan bekende wetenschappers of op ontdekkingstocht door de stad. Met allemaal als doel ze nieuwsgierig maken voor de wetenschap. Ik ben nu bij een sloot waar fosfaat in zit. En wat moet je dan precies doen? Ik zorg ervoor dat het fosfaat uit het water wordt gehaald. Kan je blazen, kan je hem op de grond zetten. Zo'n 6000 kinderen en hun ouders zijn vandaag naar Middelburg gekomen voor Expeditie Next.
een landelijk wetenschapsfestival. Ze kunnen hier van allerlei proefjes doen, kennismaken met de wetenschap, maar ook vragen stellen aan bekende Nederlanders, zoals astronaut André Kuipers. Hoe was je jezelf in de ruimte? En wat had hij daarvoor antwoord op? Nou, met babydoekjes of met water en dan doe je dat makkelijk met de handdoek eraf. Ik had ook een vraag bij de opening van waarom heeft u zo'n ding op uw hoofd? Ik had een microfoontje. Dat is een mooi voorbeeld van opmerkzaamheid. Van, ja, waar dient dat eigenlijk voor? En dat is ook natuurlijk wetenschap. Druk was het wel in de stad. Voor sommige activiteiten stond een lange rij. Ook de excursie door de stad van boswachter Tim, bekend van televisie, was al snel volgeboekt. Fans wilden ook graag met hem op de foto of een handtekening. Wat is er zo leuk aan Tim? Ja, hij komt op tv. Het is superleuk om te kijken, want je kan dingen leren. Hierachter heb je een park. Ik ben de naam alweer vergeten van het park. Maar een vrij nieuw park. En dan zie je dus eigenlijk dat er al in een zeer korte tijd superveel bijzondere soorten te ontdekken zijn. En dat is het leuke, want ik ken ook niet alle namen. En dat ben ik dus aan het ontdekken met de kinderen. Het wetenschapsfestival is niet alleen voor de lol. Het is ook de bedoeling dat kinderen op een positieve manier in aanraking komen met de wetenschap. En later misschien wel een baan erin vinden. Of toch niet? Nee, Waarom niet? vind ik niet leuk. Wat zou je dan wel willen worden? Basketballer. Voor andere kinderen die wel de wetenschap in willen, heeft André Kuipers nog een tip. Geef niet op, zeg nooit tegen jezelf dat je iets niet kan. Zorgboerderij Jodi Sintepier in Nieuwvliet sluit na 23 jaar de deuren. Het is niet gelukt om een opvolger te vinden die de boerderij kon overnemen. En dat nieuws kwam hard aan bij de cliënten. Ik ga het hier wel missen, denk ik, ja. Omdat het wel hier erg leuk was. Dus ja, het zal wel weer even wennen worden, denk ik. Gelukkig kunnen de cliënten terecht bij een zorgboerderij in Waterland-Kerkje. Ook een aantal dieren verhuizen daar naartoe. Maar voor de geiten is een andere eigenaar gevonden. Wij hebben thuis een wei waar we inderdaad wat ruimte hebben. En we gunnen gewoon de beestjes een goed thuis. Omdat helaas de zorgboerderij moet ophouden te bestaan. De geitjes moeten nog wel even wennen aan de nieuwe baasjes. In juni wordt de grond van de zorgboerderij overgedragen aan de makelaar die er 3 landhuizen op wil bouwen. Een futuristisch gezicht in de polder bij Schoondijken. Daar rijdt een robot die wel heel wat weg heeft van een maanlander. De robot is onderdeel van een project om de landbouw te verduurzamen. Dit is een zaairobot en die kan ook schoffelen. Dus een combinatie. Dus hij is nu aan het zaaien hier op de achtergrond. Naast het zaaien en schoffelen kan de machine ook heel precies het onkruid bespuiten rond de plantjes. Dus in theorie gaan we nu alleen het op de plant spuiten. Dus kunnen we in theorie 90% middel reduceren. Het is een stap in de verduurzaming van de landbouw en de robot wordt aangedreven op zonne-energie. We hebben allemaal een beetje de 2030 op de kalender staan. Dus vanuit Europa middelgebruik reduceren. Dus ja, daar kan dit een bijdrage aan zijn. Om het messengeweld op Walcheren een halt toe te roepen gaat volgende week de campagne You Choose van start. Het doel van de campagne is om het gedrag van jongeren positief te beïnvloeden. Een van de ambassadeurs die de jongeren moet bereiken is rapper Sykes. Zijn nieuwste nummer, dat vandaag uitkwam, is onderdeel van die campagne. Het is eigenlijk een soort wake-up call van hey, als het zo doorgaat is het probleem. Kom aan boys, drop the knives, let's go. Positief, kom aan. Weer een moeder die haar zoon verliest. Nabestaanden blijven achter met een hoop verdriet. Middelburg heeft voor een jongerencampagne gekozen om de jongeren aan te spreken. Vanwege het steekwapengeweld waar we mee geconfronteerd zijn in Middelburg en in Vlissingen. En we maken ons daar toch wel heel erg zorgen over. Steek erop los, dat is weer een los. Mensen hebben geen idee meer wat het leven kost. Het nummer is eigenlijk al meer dan een jaar oud. Het was geschreven ter inspiratie van een heftige gebeurtenis waarbij een jongere om het leven is gekomen in Middelburg. Later is ook weer recentelijk iemand die onze familie ook beschouwt als familie, die is ook om het leven gekomen, ook door een steekincident. Het nummer is nog steeds actueel en het is nog steeds krachtig. En toen kwam ook de campagne ter sprake en toen dacht ik van ja, ik denk niet dat dit toeval is. Dus ik moet toch het nummer uit gaan brengen. Wat je ook doormaakt, je kan niet zo wezen. Als het zo doorgaat is het probleem. Veel mensen gunnen willen jou een hoop geven. Maar alles heeft een prijs hier in de doopgame. We willen dat jongeren veel meer met hun toekomst bezig zijn op een positieve manier. Ieder kind heeft talenten, kan bepaalde dingen. Alleen het is een kwestie van op zoek gaan wat jouw talenten zijn, zeg maar. En daar ook mee aan de slag gaan. In plaats van
voor het andere te kiezen, zeg maar. En de ambassadeurs die wij gekozen hebben, waaronder rapper Sykes, laten zien dat dat ook kan, ook hier in Middelburg. En op die manier vertellen zij een hele positieve boodschap. Boys overlijden, dit zijn gekke tijden, voelen zich onveilig, hebben messen bij zich. Je wilt jezelf verdedigen, maar je moet begrijpen, je krijgt een steekvlam om door vuur met vuur te bestrijden. Hopelijk omdat ik rapper ben en met mijn profiel hebben mijn woorden, die in principe dezelfde zijn als die van de gemeente, misschien net iets meer impact. Dus dat is mijn rol, om toch even het vertaalstuk te zijn van de gemeente naar de jongeren en van de jongeren naar de gemeente. Kleine strijder, beter word je wijzer. Loop niet mee met de kudde, wees een leider. Als ik met dit nummer al 1 jongere kan inspireren om positief te doen, om te denken van hé, weet je wat, ik ga het niet doen, ja, dan ben ik al tevreden. Wat je doet, helemaal naar je toe moet, alles gaat van toe. Wat je doet, helemaal naar je toe moet, alles gaat van toe. Het was een zonnige en heldere dag vandaag. Met een matig tot vrij krachtige oostenwind werd het 15 graden, met moeite weliswaar. Morgen wordt het een stuk warmer met maximumtemperaturen van tussen de 19 en hou je vast 22 graden. Met morgenavond dan wel weer kans op een buitje. Vrijdag dan weer meer bewolking met vooral landinwaarts weer kans op regen. En het is nog zo'n 2 weken tot Hemelvaart en dat betekent dat het ook weer de hoogste tijd is om te gaan stemmen voor de Zeeuwse Top 40. En het toeval wil, de stembussen zijn vandaag geopend. Via onze site kan je op je favoriete muziek van Zeeuwse artiesten stemmen. Je kan op maximaal 5 nummers een stem uitbrengen. En met je stem maak je kans op een gepersonaliseerde tekening van Jan Hament, bekend van de prenten van Luntje en Murien. En als het allemaal nog niet genoeg is, op Spotify is een groot deel van de stemlijst ook terug te luisteren in een speciale playlist. Je hoort het goed, ze pakken groots uit dit jaar, de collega's van de Zeeuwse Top 40. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.